visite. Piet Hein had zijn maat Mickey Mouse meegebracht. En ook de 2 wezen met 7 Chinezen. Dat was in mijn dromen vannacht. De suite zat vol met visite. Christel kwam met Kuifje, wie had dat gedacht? En Kermit de kikker met jonkvrouwenbikker. Dat was in mijn dromen vannacht. Oh mon amour, oh mon hier. Oh mon amour, oui oui Paris, c'est la visite. Een huis vol visite. En kapitein Rob kwam zojuist van zijn jacht. Met zeeheerenzaden en 9 nomaden. Dat was in mijn dromen vannacht. De suite zat vol met visite. Pardoel had de buurman geheel in haar macht. Dick Trom gooide taartjes, vooral naar aardstaartjes. Dat was in mijn dromen vannacht. Oh mon amour, bon hier. Oh mon amour, oui oui Paris, c'est la visite. Een huis vol visite. Piet Hein had zijn maat Mickey Mouse meegebracht. En ook de 2 wezen met 7 Chinezen. Dat was in mijn